Goedemorgen jongens en meisjes. Vandaag gaan we het hebben over gezonde honkbalschouders. Hoe kan je nou zorgen dat jouw schouders bij het gooien het hele seizoen topfit blijven? Daar heb ik voor jullie de beste beweging voor die jullie gaan leren om het beste uit je schouders te halen gedurende het hele seizoen. We beginnen met eigenlijk gewoon de letters maken. Dus met je handen doen we de duim omhoog en dan ga je eigenlijk de puntje op de i zetten. Eerst omhoog, dat doen wij 10 keer. Puntje op de i zetten, puntje op de i zetten. Daarna gaan we naar de Griekse ei. De Griekse ei gaan we net zo, net schuin, de Griekse ei. Griekse ei doen we 10 keer. Daarna gaan we naar de T. Naar de T, hoppakee. Daarna gaan we naar de W. De W is net zo. Het is net als je ellebogen net iets lager dan je schouders zijn. Tjoep. En om het net iets moeilijker te maken, ga je net zo schuin staan. En dan buig je net, proberen 45 graden voorover te buigen. Dat je een beetje meer weerstand krijgt van zwaartekracht. En dan ga je de oefening doen. Hoppakee. 1, 10 keer. De letter I. Puntjes op de I zetten. Griekse ei. 10 keer. Griekse ei. Griekse ei. Griekse ei. Letter T. Aan de zijkanten. Letter T. 10 keer. En de letter W. 10 keer. Zo hou je je schouders lekker gezond. En dat is de oefening voor vandaag. Gesponsord door de Club van 20. Dus, al mijn clubgenoten, laten we goed lekker gaan inzamelen voor de Club van 20. Om al onze sponsors voor het jaar 2022 binnen te halen. Hey, tot de volgende.